Mijn naam is Rick van Asten, operationeel directeur bij Wits Noord. We zijn hier op in Groningen aan het Damse Diep, waar we 145 woningen renoveren, energetisch verbeteren. En we zijn hier vandaag omdat wij jullie graag willen laten zien welke coronamaatregelen wij naar aanleiding van het RIVM en de 1,5 meter samenleving hebben moeten nemen om weer binnen werkzaamheden te mogen uitvoeren. En daarvoor hebben we eigenlijk allerlei maatregelen getroffen binnen een aantal weken op het gebied van communicatie, op het gebied van uitvoering, op het gebied van borging. Samen met al onze collega's op verschillende functies, maar ook met onze opdrachtgevers, om ervoor te zorgen dat we door middel van een protocol eigenlijk weer binnen de werkzaamheden konden uitvoeren. Ook kleiner dan 1,5 meter, maar op een hygiënische wijze dat we eigenlijk de werkzaamheden weer konden oppakken. Als een crisisteam zijn we bij elkaar gekomen iedere dag met het volledige MT. En hebben we gekeken van nou, welke schade hebben we natuurlijk de eerste dagen, wat komt er tot stilstand. Je kan je voorstellen, we zijn een bedrijf waar ongeveer 200 man aan het werk zijn. Voornamelijk ook veel binnenwerkzaamheden die helemaal stil zijn komen te liggen. Wij hebben het protocol zo geschreven dat we zeiden van we hebben zoveel type verschillende werkzaamheden. Dat we zeggen van ja, maar niet voor alle type werkzaamheden moeten dezelfde coronamaatregelen of hygiënische maatregelen getroffen worden. Dat is eigenlijk niet werkbaar natuurlijk. Dus we hebben gezegd van nou, we hebben eigenlijk 4 werkstromen. Dat is eigenlijk buitenschilderwerk en gevelwerk, waarvoor we eigenlijk niet in de woning hoeven te zijn. Dat is eigenlijk buiten schilderwerk, gevelwerk, maar ook het vervangen van ramen en deuren, waarvoor we eigenlijk dus eventjes bij de bewoners binnen moeten zijn om aan de binnenzijde de ramen en deuren af te hangen of op te meten of wat voor zaken ook. Dan hebben we gezegd van wij hebben langdurige binnenwerkzaamheden in een omgeving, in een ruimte waar meer dan 1,5 meter ruimte is. Dus dan moet je denken aan zolderisolatie, waar je gewoon een ruime zolder hebt waar je goed kan werken. Maar ook bijvoorbeeld een woonkamer, daar kun je gewoon veilig en gezond werken op een afstand. En we hebben gezegd van er zijn natuurlijk ook ruimtes en dan moet je denken aan keuken, douche en toiletrenovaties waarin de ruimte zo klein is dat je daar gewoon simpelweg niet met meerdere mensen tegelijk werkzaamheden kan uitvoeren. Nou, en vanuit die stroom hebben wij een protocol geschreven wat heel breed is ingezet met filmpjes en animatiefilmpjes en allerlei posters. En dat kunnen we nu inmiddels opzetten voor projecten zoals deze. Aan het Damse Diep, waarin we dus ook binnenwerkzaamheden hebben en waarin we dus ook op een veilige en gezonde manier door middel van ons protocol weer aan de slag kunnen. Nou, wij hebben dat door middel gedaan door richting de opdrachtgever met borgingsdocumenten en richting de bewoner hebben we dat voornamelijk volledig op communicatie gedaan. Dus hoe gaan we nou het vertrouwen winnen? Hoe zorgen we bij de betrokkenheid van de bewoner? Hoe zorgen we ervoor dat een bewoner akkoord kan gaan en dat hij gewoon in zijn kracht staat en zelf kan bepalen van wil ik hier aan meedoen of niet? Want het mogen duidelijk zijn als bewoners zich ondanks al onze maatregelen niet mee willen doen met de werkzaamheden, dan gaan de werkzaamheden gewoon niet doen. Nou, het is een bijzondere tijd en daarom willen we extra zorgvuldig ook de bewoners goed informeren over onze aanpak. En daarvoor hebben wij ook een coronaprotocol opgesteld. We geven goede uitleg aan de bewoners, daarvoor hebben we een informatiefolder en we lichten het coronaprotocol door. Achter mij ziet u het informatiepunt, daar vinden de gesprekken plaats over de werkzaamheden, de overlast, de planning en het coronaprotocol. Nou, daarbij bespreken we een aantal onderdelen. We bespreken met bewoners hoeveel vaklieden er in huis bezig zijn. We bewaren altijd goed afstand tot een bewoner. We verzoeken ook een bewoner om niet in hetzelfde vertrek aanwezig te zijn. We hangen een intekenlijst bij de voordeur, zodat een bewoner altijd goed kan zien welke vakman per dag en op welke tijden in de woning aanwezig is. En we geven ook de bewoners een mobiele bel. En die mobiele bel, als die wordt ingedrukt, geeft het aan dat de vaklieden ook even de woning moeten verlaten. In deze tijd werken veel bewoners ook thuis. Een aantal bewoners geeft ook aan van, we hebben videoconferencing. En daarbij moeten wij natuurlijk ook inspelen op die situatie dat mensen nu veel thuis werken. We hebben 2 werkwoningen beschikbaar, die hebben wij ingericht. Daar is ook wifi aanwezig. En daar kunnen bewoners op verzoek kunnen die daar goed overdag werken. Nou, we moeten dus ook binnen in de woningen zijn. Daar plaatsen we een nieuwe cv-ketel en plaatsen we een nieuwe ventilatiebox. Uiteraard werken wij binnen met een coronaprotocol in verband met de corona. Zo hebben wij hier een tafeltje waar je je handen kan wassen. Doe je handschoentjes aan. Je gaat je intekenen op de deur, zodat er 1 iemand in de woning is. Die kan het dan zien op de lijst en dan kan er niemand meer naar binnen. Als je naar buiten gaat, gooi je handschoenen weg. Ga je naar de volgende woning, doe je precies hetzelfde weer. Wij werken naar de kamerdeur werken we met een stofschot. Er zit een rits in, zodat we geen contact hebben met de bewoners. We geven ook alle bewoners een deurbel. Dat is
deze. Als de mensen naar de toilet toe moeten, kunnen ze daar op drukken. Dan lopen wij naar buiten. Zijn de mensen klaar, lopen we weer naar binnen. Zo vermijden we zoveel mogelijk het contact met de bewoners. Er is zeker veel interesse. We hebben dit ontwikkeld samen met een opdrachtgever in Friesland. En we hebben dit eigenlijk vrij snel geïmplementeerd bij andere opdrachtgevers en geïntroduceerd. En alle andere opdrachtgevers die zijn hier nu behoorlijk van onder de indruk. En geven zelfs aan van dit zou nog wel eens een nieuwe werkmethode kunnen zijn voor de toekomst. Als het gaat om dit soort renovaties. Zowel van Onderhoud NL als van Bouwer Nederland als van Edes hebben wij wat belangstelling gekregen. Van joh, mogen wij jullie protocol, mogen wij die gebruiken? Mogen wij die ook voor eigen handleidingen zeg maar, gebruiken om te schrijven? En wat voor ons heel erg belangrijk is, als WIT zijnde kunnen wij natuurlijk dit protocol in ons eentje niet gaan delen en zelf de werkzaamheden gaan uitvoeren. Maar wij hebben er veel meer belang bij dat alle bouwbedrijven en onderhoudspartijen in Nederland en zeker hier in het noorden natuurlijk ditzelfde protocol gaan gebruiken. Zodat we met z'n allen zeg maar, die draagkracht hebben en dat we met z'n allen dit gaan toepassen. Dat we weer allemaal tegelijkertijd de werkzaamheden mogen uitvoeren. In het begin waren wij zelf natuurlijk ook bang, hè, omdat je toch hoort van zoveel doden en zoveel ziekenhuisopnamen. Maar ja, kijk, we moeten allemaal onze boterham verdienen, dus we moeten ook door. Dus en dan, nou ja, dan komen die protocollen. Dan ga je daarover nadenken, dan ga je daarover praten. En dan, ja, ga je daarmee aan de slag. En dat blijkt dus goed te werken. Ja. Vond je dit nou ook een leuke video? Dan kun je hem liken en je kunt je ook abonneren door te klikken op het juiste knopje. Als je dan ook het belletje aantikt, dan krijg je notifications als wij weer een nieuwe gave video van Schildersvak TV voor jou hebben opgenomen.